belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal. Het kortgeding van Animal Rights Nederland tegen Curaçao Dolphin Academy en Curaçao Public Aquarium is gisteren behandeld voor de rechter. De dierenwelzijnsorganisatie diende zondag een spoedprocedure in tegen het park vanwege het transport van 5 dolfijnen naar Saoedi-Arabië. Dat transport zou nadelig zijn voor de dolfijnen die dan ook in een chloorzwembad terecht zouden komen en dat is niet goed voor de beesten. Volgens de advocaten van Curaçao Dolphin Academy is er niks mis met het transport en is het ook goed voor de beesten zelf om daar naartoe te gaan. De rechter doet op 9 juni uitspraak. Een 50-jarige Curaçaoenaar heeft zich gisteren bij de politie aangegeven. Hij wordt verdacht van betrokkenheid bij de moord op een Dominicaanse vrouw op 31 mei bij een snack in Montaña. De man was haar partner en vlak voor de moord zouden de twee naar achteren zijn gegaan en daar een heftige discussie hebben gehad. De vrouw werd gevonden liggend in een plas bloed met een wond aan haar hoofd. Op 1 juni is het orkaanseizoen begonnen en die duurt tot november van dit jaar. Volgens Leslie Ver, hoofd van het crisisteam van Curaçao, gisteren tijdens een persconferentie heeft Curaçao te weinig schuilkelders mocht er een grote orkaan op Curaçao afkomen. Er moet aan gewerkt worden, maar als bij zoveel problemen op Curaçao is er niet voldoende geld. Dat zei Ver gisteren bij een persconferentie waar ook minister-president Gilmar Pik-Pisas aanwezig was. Ondanks de problemen met geld zei minister-president Pik-Pisas tijdens de persconferentie dat we niet moeten denken dat de orkanen toch niet naar Curaçao komen. Curaçao ligt officieel buiten de zogenaamde orkaanbelt, maar dat betekent niet dat er een orkaan toch onze richting op kan komen of dat we veel weersoverlast krijgen. Pik-Pisas riep de bevolking op zich voor te bereiden waar mogelijk op een nieuw orkaanseizoen. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunico. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de jaluna para viernes voor die setor de mente te cu setor de noche para turno serviço nang of patrão cita. Se você traz cita para sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar mesora, põe o documento na cerca para visita cerca nós, vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. De partij MFK wil duidelijkheid over de financiële gevolgen van het debacle met de Girobank. Die bank sloot op 10 december 2019 haar deuren en nog steeds is de zaak niet volledig afgewikkeld. De partij heeft minister van Financiën Javier Silvania gevraagd naar het parlement te komen, samen met adviseurs van de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten. Op die manier wil de partij duidelijkheid krijgen over de huidige situatie en kijken of er mensen verantwoordelijk kunnen worden gesteld over het debacle. Kustwacht maakte vanochtend bekend dat het Nederlandse marineschip Zijne Majesteit Groningen op 24 mei een drugstransport heeft onderschept. In de Caribische Zee wist het patrouilleschip een go-fast te stoppen en een lading van 300 kilo coke te onderscheppen. Na een achtervolging wilde de go-fast in eerste instantie niet stoppen. Daarna zijn er enkele waarschuwingsschoten gelost. Daarna hebben 4 opvarenden zich overgegeven. Zijne Majesteit Groningen is vanaf april 2022 als stationsschip Caribisch gebied weer actief in de regio, vooral ten behoeve van counterdrugsoperaties. Curaçaose tennisser Jean-Julien Royer is erin geslaagd de finale van het tennistoernooi van Roland Garros te halen. Dat is voor het eerst in zijn carrière. Het gaat om de finale in de mannendubbel. Dat deed de Curaçaoenaar samen met Marcelo Arevalo uit El Salvador. Jean-Julien Royer won in 2015 de finale van het dubbelspel op Wimbledon en in 2017 de US Open. De finale wordt gespeeld tegen de Amerikaan Austin Krajicek en Ivan Dodig uit Kroatië. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.